Op speciale uitnodiging van MMSK Sint-Petersbande en Harmonie Euterpe mochten de leerlingen van Venraayse basisscholen een bijzonder concert van de regimentsfanfare, garde-grenadiers en jagers van de Nationale Krijgsmacht bijwonen. Het doel van deze ochtend is eigenlijk om kinderen te interesseren dus voor de muziek en uiteindelijk lid te worden van een van de verenigingen. En ja goed, muziek maken maakt slim, dus wij hopen dus dat veel kinderen deel gaan nemen uiteindelijk. Ja. Het concert is georganiseerd onder de vlag van Into Music, waarnaast MMSK en Euterpe ook Stichting Odeon bij betrokken is. En gezien het animo van de basisscholen lijkt de voorstelling geslaagd. Ja, de opkomst was geweldig. Echt alle basisscholen die hebben zich ingeschreven. Klasse 3, 4 was de ochtendshow en 5 en 6 en 7 waren de middagshow. En in totaal hebben 850 kinderen genoten van een mooie voorstelling van de regimentsfanfare. Het jeugdige publiek was in ieder geval zeer enthousiast door de interactieve happening met zingen, stampen, dirigeren, klappen en bewegen op de muziek. Nou, ik vond het vandaag wel erg leuk en interessant. Wat vond je het allerleukste? Dat ze een koor hadden gespeeld en dan moesten wij proberen te zingen welk liedje het was. Ik vond het leukste toen we mochten marcheren en dansen en het volkslied. De film van Kung Fu Panda. Heel leuk en vooral de trommel. Voor de kinderen die graag een muziekinstrument willen gaan bespelen, heeft Into Music een speciaal traject opgezet. Het vervolgtraject is dat ze nu hebben ze deze voorstelling gehad. Ze hebben een brief meegekregen die krijgen ze van de leerkracht. Daar kunnen ze zich opgeven voor 2 workshops. Die zijn meteen na de meivakantie. 2 keer 2, dus op de woensdagen en op de vrijdagen. Aansluitend daaraan kunnen ze zich nog opgeven voor 4 proeflessen. Dat zijn op instrument, dus ze kunnen het instrument mee naar huis nemen. En dan ook ouders laten horen wat ze allemaal geleerd hebben in die korte periode. En om de keuze iets gemakkelijker te maken, leggen Ineke en Peter uit wat het verschil is tussen de 2 muziekgezelschappen. Nou, Euterpe is een harmonie. En daar hebben ze dus, dat heeft te maken met de instrumenten die aanwezig zijn. Dat zijn houtblazers, koperblazers en slagwerk. Petersbande is een showkorps. Dat heeft onder andere te maken met de instrumentenbezetting. En daarnaast is het ook wat we spelen is verschillend. In zoverre zit er ook heel veel overlap, want we hebben allebei voorstellingen in de Schouwburg bijvoorbeeld. We lopen mee met de carnavaloptocht. In de kerk spelen we allebei met Kerstmis bijvoorbeeld. Dus er zit heel veel overlap, maar het is gewoon de identiteit is anders van de verenigingen. Voor alle deelnemers van de workshops zal er op 19 juni samen met het opleidingsorkest van Euterpe en de muzikanten van MMSK Sint-Petersbande een eindoptreden plaatsvinden in Odeon. Degene die nog meer informatie wil, kan terecht bij beide verenigingen of de leraren op school.